We staan hier in de hal van het gemeentehuis in Heemskerk en we gaan zo direct met wethouder Vrolwijn in gesprek over het nieuwe afvalsysteem wat de gemeente Heemskerk wil gaan invoeren. U heeft gezegd afval bestaat niet. Waarom dan toch een derde container in Heemskerk? Nou ja, de afvalscheiding in Heemskerk gaat eigenlijk heel, heel slecht. Als je het vergelijkt ten opzichte van het landelijk gemiddelde, dan moeten we daar echt iets mee in de gemeente Heemskerk. En daarom dit nieuwe plan. Maar als we dat nou vergelijken met Beverwijk, die hebben een hele enquête op het touw gezet en u komt meteen met een derde container. Nou ja, we zijn tot voor kort zijn we gezamenlijk opgetrokken met de gemeente Beverwijk, want ook de gemeente Beverwijk, daar gaat de afvalscheiding eigenlijk heel slecht. We hebben onlangs een nieuw contract met de HVC afgesloten. En op het moment dat we komen tot betere afvalscheiding, besparen we kosten voor onze bewoners. En komen we tot betere milieudoelstellingen. En dit wordt een pilot, hè? In welke buurt gaat het van start? Daar moeten we nog over nadenken, maar met nadruk inderdaad wordt het een pilot. Want we willen eerst leren van allerlei ervaringen met het uitrollen van die extra bak. Om te kijken van of we wel op de goede weg zijn. En u vertrouwt er dan op dat de Heemskerkse inwoners ook echt gaan scheiden? Ja, dat is wel de bedoeling. De HVC die heeft dit systeem al eerder uitgerold in andere gemeenten in Nederland. En daar werkt het echt heel goed. De scheidingsdoelstellingen die worden daar wel gehaald. En ik verwacht eigenlijk ook dat de Heemskerkers aan die doelstellingen dan tegemoet zullen gaan komen. En levert dat de bewoner ook nog wat geldelijk voordeel op? Jazeker, want het afval wat wordt verbrand, dat kost de gemeente geld. En op het moment dat de waardevolle grondstoffen eruit worden gehaald, kunnen die weer worden hergebruikt. En dat levert de gemeente en dus uiteindelijk ook onze bewoners geld op tot wel 20 tot 25 euro per huishouden per jaar. Dus dat is een flink bedrag. En wanneer gaat het pilot van start? Er moet uiteraard eerst een uitgebreid communicatietraject worden opgestart ten aanzien van de bewoners in de betreffende wijken. En ik verwacht dat we begin 2018 van start kunnen gaan met het uitrollen van die extra bakken. En wanneer gaan jullie dan evalueren of het geslaagd is, ja of nee? Nou, die evaluatie die vindt sowieso plaats tijdens de uitvoering van de pilot, omdat we daar ook weer van kunnen leren. En op het moment dat het allemaal goed werkt, dan gaan we het systeem verder uitrollen over de rest van Heemskerk. Waarbij ik wel moet aantekenen dat we op bepaalde locaties in Heemskerk maatwerk gaan leveren. Want je kan bewoners van hoogbouw natuurlijk niet opzadelen met rolcontainers. En in de Waterakkers en de Broekpolder hebben we natuurlijk ondergrondse inzamelsystemen. Daar gaan we nadenken over andere maatregelen om daar de afvalscheiding verder te bevorderen. Je kan je natuurlijk heel leuk gescheiden inzamelen en dat helpt ook, maar er blijft toch nog wel weer wat restafval over. En wat moeten mensen daarmee doen? Nou, als het goed is en mensen die scheiden heel goed, dan is de hoeveelheid restafval die mensen overhouden is heel erg beperkt. En dat gaat dan in de restafvalcontainer die dan op afstand wordt geplaatst. En dat wordt dan opgehaald en dat wordt dan uiteindelijk verbrand. Waar overigens de HVC dan ook weer energie uithaalt in de zin van de warmte die dan wordt toegevoegd aan het elektriciteitsnet. Nou, ik begrijp dat u er heel wat vertrouwen in heeft, meneer Vrolwijn. Jazeker, dat gaat hier helemaal goed komen in Heemskerk.